Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door XL Lies en Koffie van Fred. U vandaag de dag nog of blijft u weg uit de kerk? De Mauritiuskerk uit Silvolde heeft in ieder geval last van een leegloop. Er is ruzie in de kerk en twee kemphanen die zitten hier. Je hebt de Alpuzes voor het KWF en Kanjer voor Kanjers heeft ook een eigen challenge. Daar praten we over hier in de studio. En dan heb je een aan de 11-jarige leeftijd overleden Nina, een stichting Nina. En de moeder van Nina is hier in de studio en zij praat erover wat voor een run zij aan het organiseren zijn. Het is woensdag 10 april en we gaan ter tafel. Welkom, gasten. Verschillende onderwerpen vandaag. Een stukje funding, charity, zoals ze dat ook wel mooi noemen. En de kerk, daar gaan we mee beginnen. Mauritiuskerk. Klopt. Wat is er aan de hand bij jullie? De kerk wordt gesloten, heb ik begrepen. Er is heel veel aan de hand eigenlijk in Silvolde. En met name, inderdaad, de kerk staat centraal. Niet alleen centraal in die problematiek, maar ook centraal in Silvolde. Dus dat maakt het ook een beetje wrang allemaal. In wezen is het zo dat de kerk heeft inderdaad aangekondigd gekregen dat we gaan sluiten, de Mauritiuskerk. Het is een onderdeel van een totale grotere parochie, waarin Gerard, hoeveel kerken deelnemen? Totaal 11 geloofsgemeenschappen met 11 kerken. Okay. Dus dat is een behoorlijke geloofsgemeenschap. En komt dat omdat er minder mensen naar de kerk gaan? Leeft het geloof minder? Natuurlijk is het zo, daar moet je ook je ogen niet voor sluiten, dat er steeds minder mensen naar de kerk gaan. Maar de situatie is natuurlijk wel zo dat van die 9 tot 11 kerken is Silvolde nog een uitzondering in die zin dat we een behoorlijk grote geloofsgemeenschap hebben van 3500 zielen, om het zo maar eens te zeggen, ja. Personen. Met een heel nauw betrokken vrijwilligersteam van 220 mensen. En daarnaast natuurlijk heel veel hand- en spandiensten van allerlei dorpsgenoten. Die eigenlijk die kerk graag in stand willen houden. Kortom, die kerk staat echt centraal. Staat echt centraal. Mooi. Gerard, ja. Jullie hoorden dat de kerk ging sluiten. Wat was jullie reactie daarop? Ja, de reactie die was eigenlijk heel snel en heel helder. In het voortraject zijn eigenlijk allerlei lijstjes in omloop gegaan, voor onderzoeken gedaan. Je moest aan een aantal criteria voldoen. En dat was eigenlijk de basis om kerksluiting al of niet te voorkomen. Nou, van die 11 geloofsgemeenschappen waren wij eigenlijk, behoorden wij tot de top 3 ten aanzien van die prestaties. We hebben ook een hele vitale kerkgemeenschap, wat Jan ook al zegt. En wij hadden ook dat de kerk in de huidige setting niet zo kon blijven. Dat wisten wij ook. Dus we waren ook toekomstplannen aan het maken. Ja. Er moet wat gebeuren. Een kleiner liturgisch centrum en een herindeling van de kerk. Nou ja, dus we zaten goed op schema. Dus op geen enkele manier een welke bedreiging dan ook. En plotseling, ja, zag het niet aankomen en plotseling als een donderslag bij heldere hemel kregen jullie dit bericht. Ja. Ik ga er zo van alles over weten. Ja, ik wil er even iets over zeggen. Want ik ben wel heel benieuwd hoe zoiets... Ik heb ook een hele andere opvatting over kerk zijn. Ja. Daar ben ik wel heel benieuwd naar. Dan eigenlijk de traditionele kerk. Kerk is. Oké, nou heel bijzonder. Ja. Tegenover zit Sabine Hoytink. Ik zei eigenlijk al in mijn aankondiging, hè. Je hebt een beetje de Alpe d'Huez van het KWF. Maar Kanjer voor Kanjers heeft ook een eigen challenge. Ja. Wat voor een challenge is dat? Dat is de Tristan Hofman Challenge. En dat betekent dat wij ieder jaar een andere berg gaan bedwingen. Dit jaar gaan we naar Italië, naar de Passo Manghen. En dan gaan we wandelen, hardlopend of fietsend de berg op voor het goede doel. En het goede doel is Stichting Kanjers voor Kanjers. En wat doet de stichting? De stichting die stimuleert sport en spel voor kinderen voor wie het niet vanzelfsprekend is. Dus kinderen met een ontwikkelingsachterstand of een beperking. En wij proberen
door projecten te realiseren. Om het ook voor hun aantrekkelijk te maken. En dat we dus sport en spel ook voor hun mogelijk maken. Dus daar moet een hoop geld voor komen. Ja. En dat doe je door de berg op en af te lopen. Ja, en te fietsen. Proberen, en te fietsen. Te wandelen. Te wandelen. Ja. Naast je zit eigenlijk een concurrent, zou ik bijna zeggen. Nou, zo voel ik het niet. Maar zo voelt het niet. Nee, want alles wat we doen voor kinderen is nooit concurrentie. Nee. Ingrid Olthof van de stichting Nina. Ja. Wat is dat voor een stichting? Nou, deze stichting is opgezet nadat onze dochter bijna 2 jaar terug is overleden aan een hersenstamtumor. Zij is 5 maanden ziek geweest en zij kreeg de diagnose met daar eigenlijk direct de prognose bij. 0% kans om te overleven. En ja, dan denk je, dat kan gewoon niet. Dat kan gewoon niet waar zijn. En, maar helaas was het wel waar. Ja. En ten nagedachtenis hebben jullie de stichting Nina opgezet? Ja, nou, wij wilden graag iets doen. Want we hadden zoiets van, dit mag gewoon in de toekomst niet gebeuren. Dat er nog meer gezinnen zo getroffen worden. En dat je gewoon 0% krijgt. Hè. Dat is gewoon, nee. Ja. Ik ben erg benieuwd naar het verhaal. Ja. We afgesproken dat we daar zo meteen even over gaan. Mm-hmm. Gaan hebben. Maar we gaan het eerst even over de kerk hebben. Want dat is eigenlijk ook een strijd die jullie aan het voeren zijn. Mag je wel zeggen. Ja. Ja, hoe komt dat nou zo? Waarom wordt zo'n besluit nou genomen? Ja, dat is toch nog een beetje in de duister tasten. Hè? Aan de ene kant probeer je toch een beetje zeg maar feitelijk neer te leggen. Hè? Hoe komt een bestuur op afstand tot zo'n besluit? Waarbij, wat ik straks al zei, de kerkgang wordt natuurlijk minder. Mm-hmm. Dat is duidelijk. Dus je ziet ook wel dat kerken om ons heen sluiten ook. Dat daar ook in onze parochie niet aan ontkombaar is, is duidelijk. Maar wat niet vaststond in al die plannen die er gemaakt zijn, dat Silvolde zeg maar, in dat rijtje thuis zal horen. Te meer omdat ook zeg maar, de geloofsgemeenschap dermate zelfsupporting is, dat eigenlijk van sluiting eigenlijk geen sprake hoeft te zijn. Ja. En dat is dan het nadeel van het proces wat in gang is gebracht een aantal jaren geleden. Waarbij eigenlijk de kerkgemeenschap wou centraliseren. Hè? Proberen met minder kerken toch gelovigen aan te spreken. Ja. We hebben ook de stichting Vrienden van de Broertjeskerk opgericht. Dat was ten tijde zeg maar, van voor de restauratie. Er moest geld binnen te halen. Er moest nog geld binnenkomen om de kerk in stand te houden. Alle signalen stonden ook op groen. Was ook afgecheckt. Hè? Dat kon ook allemaal prima doorgaan. Dus Silvolde heeft zich van haar beste kant laten zien. Wat is dan de reden geweest om dat men dan toch heeft besloten dat de kerk dicht moet? Ik bedoel, dat kan niet alleen maar de... Misschien kan ik daar beter een antwoord op geven. Ja, zeg maar. Ja. Kerkinhoudelijk, hè? Zeg maar. Omdat het wat theologische discussie is waarom de bisschop besloten heeft. Althans, het bestuur is uitvoering van de bisschop. Maar ik ben wel een diepgelovig man. Hè. Maar waar je nu tegenaan loopt, de kerk is natuurlijk een opeenstapeling van dictaturen. De macht die een bisschop heeft en die macht delegeert naar het bestuur. Dat maakt het mogelijk om tegen beter weten in of tegen alle ontwikkelingen in eigenlijk zo'n besluit te nemen. En dat was ook de reden... Eigenlijk is het een machtsspelletje. Is dat wat ik uit de woordenboek? Je had, en nu word ik misschien toch een beetje theologisch technisch, maar je hebt als het ware binnen de kerk heb je 2 kerkmodellen. Je hebt als het ware de sacramentenkerk, dat is de kerk van Eik. En je hebt als het ware godsvolk onderweg. En godsvolk onderweg, dat is eigenlijk een nieuwe ontwikkeling na het concilie. En bijvoorbeeld de Benedictus was eigenlijk de man van de sacramentenkerk. Ja. Deze Franciscus, de nieuwe paus, is een man van godsvolk onderweg. En godsvolk onderweg is eigenlijk, waar ik ook een aanhanger van ben, dat is eigenlijk, kerk maak je niet door de weekendviering. Kerk maak je met elkaar door gemeenschap te oefenen. Door elkaar te ontmoeten, naar elkaar te luisteren, samen te bidden, het woord te doen. En dat fundamentele verschil. Dus deze bisschop is een aanhanger van het sacramentenmodel. Ja. En dat betekent eigenlijk, hij kijkt hoeveel priesters hebben wij. En die kunnen zoveel kerken bedienen, want de eucharistieviering is dan centraal. En alle andere activiteiten, dus de hoeveelheid kerken wordt aangepast aan het aantal priesters. Ja. Nou, en dat is eigenlijk nu helder geworden bij deze besluitvorming. En dat is ook de reden, voor mij is het nooit zo helder geweest, welke keuzes deze bisschop maakt en welke keuzes dat hij anders had kunnen maken en die keuze die de bisschop maakt, daar kan ik me op geen enkele manier in vinden.
En dat is ook de reden, niet alleen het conflict van, ja, zonder enige voorafmelding een besluit nemen. De kerk gaat dicht. We waren s'avonds op een vergadering. Het werd eigenlijk op een website dezelfde avond nog gepresenteerd. Dus ja, heel simpel. Dus het lag al vast. Er was, was geen inspraak meer mogelijk. Nee. Dus dat is ook eigenlijk een beetje typisch des katholieke kerk. De macht is gecentraliseerd bij een bisschop. Ja. En die kan zonder iemand te horen achter zijn stoel beslissen. Ja, zo gaat het. Nadat dat besluit bekend is geworden, heeft jullie locatieraad, ja, Stantepede besloten, wij treden af. Ja, klopt. Moet je niet eerst de rit uitzitten? Moet je niet proberen om het dan toch nog om te buigen? Is dit niet een voortijdig vertrek? Nou, Gerard was natuurlijk voorzitter van die locatieraad. En misschien is dat wel aardig om dat toch even te zeggen. Ik kan me heel goed voorstellen, zeker ook vanuit de vrienden van de Mauritiuskerk, dat de locatieraad op dat moment zegt van, we worden eigenlijk overvallen, hè, door een besluit waar we geen enkele vorm van inspraak of waar überhaupt ruggespraak over is geweest. Dus in wezen is het, zoals Gerard ook al aangaf, het een beetje geparachuteerd vanuit Utrecht, hè. Zo moet het en die lijn gaan we volgen. Terwijl je toch nota bene in dat proces van samenwerking, hè, binnen de 9 kerken, hè, in dat cluster, je heel dienstbaar hebt opgesteld als kerk om, zeg maar, met elkaar en die vrijwilligers, vooral die 220 vrijwilligers, om ook diensten, zeg maar, ook naar andere kerken toe te brengen. Ja. Dus het is eigenlijk een gospel dat daardoor, hè, daar overheen nog een keer een besluit valt. Waardoor je eigenlijk zegt, wetende wat er allemaal is gebeurd, ook in de restauratiehoek. Waardoor de kerk eigenlijk. Ja, want daar is ook een hoop gebeurd. Hè? Ik heb een persbericht gezien. Morgenavond is er een bijeenkomst van de kerk, moet ik het dan noemen, of van de locatie. Maar goed, er is morgen een bijeenkomst. Ja. Ja. Want een van de vragen die werd gesteld, die nog beantwoord moest worden. Er is nog een stukje geld over. En waar gaan we daar dan mee naartoe? Ja, geld over. Ik zie hier twee prachtige initiatieven aan de overkant. Ik zou zeggen, maak het over. Dat lijkt me heel kerkelijk. Als blijkt, hè? Als blijkt dat er geld over is. Ja. Maar goed, die pauze rijdt ook niet voor niks. Dus dat, kijk, het kost wat. Aftreden had ook te maken. Ik ben bijna 20 jaar voorzitter geweest. Ja. En we hebben, Silvolde is eigenlijk de meest vitale gemeenschap van alle omliggende geloofsgemeenschappen. Ook vitaler als in Doetinchem, zo'n vitale gemeenschap met zoveel betrokken mensen. Ja. Ook met jonge mensen. Ja. We hebben zeker 25, 30 moeders die nog geen 40 jaar zijn. Die ook met kinderen van alles doen en zo. Dus ik heb we hebben daaraan gebouwd 20 jaar lang. Met heel veel vrijwilligers samen. En dan nu de opdracht krijgen, want meer is het niet. Binnen 4 jaar gaan we sluiten. Locatievoorzitter zorgt ervoor dat de parolen die wij daarvoor uitvaardigen. Dat die opgevolgd worden. Ja, ik heb gezegd, het 20 jaar iets opbouwen en de opdracht krijgen om 4 jaar iets af te breken. Maar hoe gaat dat dan straks? Ik bedoel, als ik het lijstje vragen zie, wat er dan nog wordt gedaan. Hè? Wie neemt de taken over? De kerkbijdrage, voor wie is die bestemd? Men moet nog uitgezocht worden of mensen wel naar Ulft willen of dat mensen dat helemaal niet willen. Dus dat je daar dan eigenlijk niets meer mee bereikt. Dat je eigenlijk een hele geloofsgemeenschap loslaat. Dat is ook de hamvraag voor de donderdagavond. Ik denk dat ten eerste de totale parochie bestuur, om het zo maar te zeggen, rekenschap moet afleggen, hè, aan de geloofsgemeenschap in Silvolde. En de besluitmakers moet toelichten. Ja. Waarom komt men tot een dergelijk besluit? Wetende, hè, dat die gemeenschap zichzelf kan bedrijven. Dat is één kern van de donderdagavond. Een andere is natuurlijk van de voortgang. Hè. Hoe willen we voort? Zeker zo'n vitale gemeenschap. En ja. Ik moet dan eigenlijk voor Gerard zijn gemeenschap spreken. Maar ik denk dat weinig hun richting Ulft of andere plaatsen zullen trekken. Ja. Om daar hun geloof te blijven. Nou heeft Gerard al een ander idee. Dat gaf u net aan over het zijn van kerk. Ja. Om even mijn Bijbelse kennis te testen. Daar waar 2 of meer uit mijn naam bijeen zijn. Daar is al, daar zal zijn. Ja. Dus daar is eigenlijk al kerk. Toch? Heel goed. Toch? Dus op die manier ga je dan naar huisgemeentes toe? Nou, dus er zijn verschillende concepten in omloop hoe je eigenlijk een antwoord kunt geven eigenlijk op deze ontwikkelingen. Kijk, veel hangt natuurlijk af van. Wat antwoord zou je het liefste zien? Het liefste zouden wij zien dat wij kijk, we hebben eigenlijk gezegd, we hebben 3500 leden in Silvolde, 220 vrijwilligers en we hebben geen verenigingsgebouw meer.
Dus wij, wil je kerken, wil je samenkomen, wil je activiteiten ontwikkelen, ja, wil je elkaar ontmoeten, wil je elkaar luisteren, bemoedigen, troosten. Dan heb je een verenigingsgebouw nodig. Ja. Dus wij zetten eigenlijk. Is er niet een zaal in Silvolde waar je terecht zou kunnen? Nou, dus er zijn meerdere locaties. Maar er is ook gesproken over, ja, wat gebeurt er met de kerk om te sluiten. En wij hebben eigenlijk, ik heb heel direct gezegd, aan de voorzitter, dat ook een priester is. Bij Pauw is eigenlijk die is aan de ene kant de rechterhand van de bisschop, de vicaris, en aan de andere kant is die waarnemend pastoor. Dus we hebben maandag nog een slotgesprek gehad. Daar heb ik gezegd, nou ja, wat gaat er met de kerk gebeuren, met de gelden? Ik zei, nou, ik heb daar wel over nagedacht. En dat is dat wij eigenlijk, dat er een nieuwe organisatie komt, die als het ware voor een symbolisch bedrag de kerk overneemt. Voor 1 euro. Ja. En wij 250.000 euro meekrijgen als startgeld. Wat onze. Nou, dat lijkt mij geen slechte deal. Wat onze parochianen hebben samengebracht. Ja. Want omdat dat weer, is in de katholieke kerk is het zo. Ja. Dus we hebben 250.000 euro aan legaten ontvangen. Ja. Van overledenen, van mensen die gezegd hebben dat moet wel in de geloofsgemeenschap en Silvolde blijven. Ja. Dus we hebben daar wel ideeën over. En of dat. Maar ook, nogmaals, alles hangt af van donderdagavond. Van donderdagavond. Dus morgenavond wordt het erop of eronder. Precies. De kerk heet eigenlijk de Verrijzenisparochie. Ja. Maar zullen ze verrijzen of eronder gaan? Dat blijft de vraag morgen. Ja. Toch? Dankjewel voor jullie komst. Deze week werd bekendgemaakt dat Eddy Welkamp uit Aalten de beste schoenmaker is van Nederland. Wij gingen bij hem langs in zijn schoenenzaak. Well, it's one for the money, two for the show. Free to get ready now, go cat go, but don't you step on my blue suede shoes. You can do anything but lay off of my blue suede shoes. Wij hebben meegedaan met de verkiezing van beste schoenmakerij van Nederland. Daar kun je voor inschrijven bij de NSV, de Nederlandse Schoenmakersvereniging. En van daaruit zijn wij een paar weken geleden genomineerd voor beste schoenmakerij van Nederland. Dan sta je al in de top 5 van Nederland. Dus, en je moet uiteraard meedoen met de vakwedstrijd, de Europese vakwedstrijd, waar ze dit jaar voor schoenen stellen. Ja, en hoeveel schoenmakers zijn er nou eigenlijk hier in Nederland? Er zijn ongeveer nog 850 bedrijven in Nederland die zelfstandige schoenmakers zijn. Ja, en dan worden jullie eerste. Dat gaat natuurlijk niet zomaar. Er zijn natuurlijk verplichtingen waar je aan moet voldoen. Absoluut. Je moet voldoen. Het interieur is belangrijk. Het exterieur is belangrijk. Hoe ga je met de klanten om? Hoe ga je met je personeel om? Hoe milieuvriendelijk werk je? Hoe arbeidstechnisch het verhaal moet ook kloppen. Dus, we zijn net een jaar geleden naar deze locatie verhuisd en hier klopt het allemaal. Blijkt. Onze presentatie was goed. Uiteraard ons vakwerk wat wij op de vakwedstrijden presenteren was ook goed. Daar heb ik voor 15 jaar per rij een gouden medaille mee mogen halen. Dus, wat het belangrijkste is, het dagelijks werk wat hier op de plank staat is gewoon een super eindproduct. Ja, en natuurlijk, wat heeft u nou gewonnen? Wij hebben een auto gewonnen. Een we auto? Mogen nu een jaar lang in een niet naar te noemen merk rondrijden. Kijk. Dus met reclame van ons en van de Nederlandse Schoenmakersvereniging. 2014 doe ik niet meer. Dus het was sowieso de laatste keer dat wij mee zouden doen. Dit jaar hadden we als team besloten. Ja. Alles wat ik er nou in heb nog meer mijn best doen, ja, dat is momenteel nog niet mogelijk. Misschien over een paar jaar, maar dan er zijn er een paar dingen waar we nog wel aan gaan werken. Maar dat zijn investeringen, dat gaat over meerdere nulletjes. Dus daar gaan we eerst voor sparen. Gaan we van schoenmaker naar een andere loper? Zeg maar, toch? Je ging hem zelf ook lopen? Nee, fietsen. Oh, je gaat hem fietsen? Ja. Oh, ja. Ik moet zeggen, wel eerlijkheidshalve, dit jaar ga ik hem niet zelf fietsen op de dag van de challenge, omdat ik in de organisatie zit. Ja. Dus dan zijn we druk om met mensen begeleiden en zorgen dat ze allemaal boven komen. En iedereen komt altijd boven. Het is wat dat betreft heel erg leuk. Maar vorig jaar was ik wel deelnemer van de Tris Hofman Challenge. En dat is dan een evenement, ja, daar raak je dan mee besmet. Dat is gewoon zo geweldig. Ja, dat is iets, dat laat je ook moeilijk. Is het een beetje net zoals, want de Alpe d'Huez, dat is zeg maar, denk ik, wat bekender. Ja. Tenminste, als ik voor mijzelf spreek, kenden jullie deze
Challenge al? Ja, ik ken hem. Ja. Bij de Alpe 6 gaat het om hem zo vaak mogelijk op en neer te kunnen fietsen. Ja. Met zekere 6 keer, zeg maar. Ja. Dat is een beetje het streven. Is dat bij jullie ook zo? Zo vaak mogelijk op en neer? Nee hoor. Nee, kijk, als je kijkt naar de Alpe 6, dat is natuurlijk tegenwoordig doen er al, ik geloof wel, duizenden mensen mee. En wij willen het bewust kleinschalig houden. Wij zeggen ook altijd maximaal 150 deelnemers. En we zitten dit jaar op 129. Okay. Dat is echt een ze mogen nog 21 mensen mogen zich nog aanmelden. Ja, er zijn nog enkele plekken. Dus, is het iets voor jullie? Ja, het is als we het andere geregeld hebben, gaan we zeker mee fietsen. Ja, het is een geweldig mooie uitdaging natuurlijk. Het is een ontzettend... Iedereen komt boven. Dat zeggen zij ook. Getraind, ja. Zij het met ruzie, maar je komt boven. Ja. Nee, maar dat is het ook. Ik bedoel, het is een evenement waarvoor je natuurlijk hard moet trainen. Want het is niet zomaar wat je... Hoeveel kilometer is het? Hoe lang is het toch? Ja, dit jaar is het de Passo Manghen in Italië. Dat is in de buurt van Trento. Het valt onder de Dolomieten. Hij is 23,4 kilometer lang. Gemiddeld stijgingspercentage van 7%. Okay. En de hardlopers en wandelaars die leggen dan een halve marathon af. Dat is voor hun is dat toch een magisch getal, zeg maar. Ja. En de fietsers fietsen dus wel, zeg maar, de 23 kilometer. De berg is zoals ik al zei, een stijgingspercentage van gemiddeld 7%. Maar het begin is wat rustig. Ik zeggen, dat is het gemiddelde. En dan op een gegeven moment ga je... Maar het venijn zit hem hier in de staat. Want de laatste 5 kilometer moeten we hard aan de bak. Hoe vaak hebben jullie hem al georganiseerd? Dit jaar voor de 4e keer. Dus volgend jaar hebben we een lustrum. Dan bestaat de Tristan Hofmans-Jellens 5 jaar. En we zijn ook al druk bezig voor volgend jaar. En hoeveel geld gaan jullie willen ophalen? Heel veel natuurlijk. Ja, maar wat is veel? Alle deelnemers die nemen minimaal €500 in hun spreekwoordelijke rugzak mee. Ja. En alles wat ze meer meenemen is natuurlijk geweldig mooi. En iedereen die doet dat op zijn eigen manier, het geld inzamelen. We hebben een hele leuke acties van deelnemers. Noem eens wat acties. Wat is een leuke actie? Nou, ze organiseren bijvoorbeeld een kanjerfeest. Dat is binnenkort een avond, gewoon een soort een avond, leuke gezellige avond. Dat mensen dat ze dan geld mee kunnen nemen daarvoor. Maar inzameling. Ja. Maar ook ze verkopen eigen producten. Er is een deelnemer en zijn dochter die bakt cupcakes. Dat is nu natuurlijk helemaal van nu. Ja. En die verkoopt dat weer. En zo heeft iedereen toch zijn eigen manier om het geld in te zamelen. Waar zit de uitdaging in als je deze tocht fietst? Of loopt of rent? Nou, of... Je hebt natuurlijk een gigantische uitdaging. Ga je aan met jezelf? Want je wil natuurlijk je hebt als doel om de top te halen. Om die uitdaging aan te gaan. Maar daarnaast heeft iedereen in het achterhoofd dat je het doet voor kanjers voor kanjers. En dus de welzijn en het stimuleren van het sport en spel bij kinderen. Ja. En dat maakt het juist zo toch wel weer dichtbij. Dus vorig jaar, toen zijn we naar de Galibier in Zuid-Frankrijk geweest. En toen ging Noah mee. En Noah is een kindje met een beperking. En Kanjes voor Kanjes heeft voor hem geregeld dat er een fietskar komt. Een aangepaste fietskar. Die koppelen ze dus aan de racefiets, in dit geval van zijn vader. Ja. En ze zijn dus samen een gedeelte de berg op gegaan. Ja, dat is natuurlijk wel heel prachtig. Ja, en dan zie je gelijk al het geld wat de Tristan Hofmans Challenge bij elkaar verzamelt gaat. Allemaal naar de kanjes voor kanjes. En je ziet gelijk, jongens, daar doen we het voor. Ja. En dat is en zo is er dan nog een speciaal doel binnen kanje voor kanjes waarbij je zegt, nou, dit geld wat hiermee wordt ingehaald moet daarvoor besteed worden? Nou, we hebben een heleboel projecten gelukkig, want er komen ook een heleboel aanvragen binnen. En wat door onze projectcommissie wordt bekeken van, wat kunnen we doen om te helpen? En dus vorig jaar hadden we ook een heel groot project. Dat was het Timtoniusplein in Lievelde. Het Timtoniusplein is een hele grote speelplaats. Wat gerealiseerd is bij een gewone basisschool. Bij een kinderdagcentrum, de TIMP. Dus dat is een centrum voor kinderen met een ontwikkelingsachterstand. Yes. En een reguliere peuterspeelzaal. En dat plein wat ze gerealiseerd hebben, is puur om te stimuleren dat de kinderen samen spelen. Ja. En mede door Kanjes voor Kanjes is dat opgezet. Ja. En dat is gewoon geweldig. Als je dat ziet, hoe dat nu gaat en hoe dat werkt, dat is gewoon heel erg leuk. Ja, spannende tijd. Nog maar 2 maanden te gaan, zo'n beetje. Ja, hard werken voor het de
deelnemers. Het gaat snel, de tijd. Ja, ja. Ja, het weer was natuurlijk nog niet zo dat we volop buiten kunnen trainen. Maar de vooruitzichten, ja. En de voorbereidingen gaan goed. Is er veel publiek vanuit Nederland mee? Ja, we hebben altijd veel supporters die zich opgeven en die meegaan. Dat gaat dus mee. En we hebben natuurlijk via een site en via blogs. En mensen die houden elkaar allemaal op de hoogte van wat er gebeurt. Ja. Nou, het wordt een spannende tijd. Ik wens jullie heel veel succes met de voorbereiding. Ja. Ik ben benieuwd hoeveel jullie straks hebben opgehaald. Dus hou ons op de hoogte. Vorig jaar was het ruim €96.000. Dus we doen ons best om dat dit jaar te evenaren. Ja. Dankjewel. Ingrid, dat spreekt wel aan, denk ik. Ja, tuurlijk. Ja. Je had een heftig verhaal. Ja. Mag ik dat zo zeggen? Ja, dat is het ook. Want dat is natuurlijk ook nog best wel recent. Ja. En dan moet je toch vertellen over je dochter die op 11-jarige leeftijd overlijdt. Hoe is dat voor een moeder als dat gebeurt? Ja, dat is. Dat kan ik niet eens in woorden uitdrukken wat het is en wat dat betekent. Ik vind het zo mond er dan bij zitten. Niet dat je 2 jaar moet blijven rouwen en alleen maar huilen. Nee. Maar ik vind het zo. Dat spreekt zoveel kracht uit. Met name een missie. Ja. En die missie is? Ja, die missie is gewoon dat wij ons ten doel hebben gesteld dat we graag mensen willen verbinden en samen mooie dingen doen. En op die manier geld in te zamelen voor de onderzoeken, voor het opstarten van de onderzoeken van de hersenstamtumoren. Ja. En dat brengt ons ook van alles. Dus dat is bijzonder. Op een dag, op een dag dan komt je dochter, vertelde je me, bij je. Zit in een soort concours als violiste. Ja. En zegt, mam, ik kan mijn noten niet eens meer lezen. Ja. En ik heb er last van. Ja. En je denkt dan, nou dan gaan we maar even naar de opticien. Ja. En die komt dan tot de conclusie dat je misschien even naar je huisarts moet. Ja. Ja. En dat hebben we gedaan. En dan? En dan komen we bij de huisarts en die... die doet een paar testjes en die zegt, ik wil eigenlijk dat jullie vandaag nog door de kinderneuroloog gezien worden in Nijmegen. En dan? Ja, dan ga je nog naar huis, want dan heb je nog zoiets van, eerst moeten we dan nog naar het SKB in Winterswijk. Ja. Dus daar kwamen we een uur later of anderhalf uur later. En met de dingen die we vertelden en de klachten die ze het afgelopen, dat weekend daarvoor had, had de kinderarts zoiets van, ik wil graag een scan maken. En dat is gebeurd. Dus wij zijn nog in het restaurant wat gaan eten om vervolgens die uitslag op te halen. En ik zie die man daar nog staan. Wij komen de aanloop, hij staat ons al op te wachten. En dan dacht ik zo... Bijzonder. Ja, eigenlijk voel je het meteen. Het is toch iets van sfeer of oogcontact of een blik. Of dat je eigenlijk zoiets hebt van... Wat gaat er gebeuren? Wat gaat er gebeuren? En dan krijg je dat vreselijke nieuws. Ja, toen kregen we dus, hij scrolde door de scan. En hij stopte op een gegeven moment en hij zegt, hier zie ik iets, dat moet daar niet zitten. En we zitten door het hoofd en dan staan we bij de hersenstam. Bij de hersenstam was het, En hoe reageert je dochter dan? Ik bedoel, die zit daarbij. Ja, daar heb ik me dat is toch heel bizar? Eens, Heel heftig lijkt me dat. Ja. Maar dan kom je in een rollercoaster, dat vertelde je eigenlijk ook, hè? Van joh, er lag sneeuw. We zijn met een briefje in de hand, met het afdelingsnummer van het Radboud in de hand, zijn wij het ziekenhuis uitgelopen. Wij wonen achter het ziekenhuis, dus we zijn achter elkaar aangelopen als zombies door die sneeuw. Het was gewoon allemaal glad en we kwamen thuis en we zijn tassen gaan pakken. En we hebben de andere kinderen... was geregeld voor de andere kinderen. En we zijn in de auto gestapt en we zijn gewoon naar Nijmegen gegaan. Ja, het is heel raar. Dan is het heel bizar. Dan staat je wereld op de kop. En dan weet je ook niks. Want je vertelde, meest moeilijk was een beetje dat je eigenlijk 100%... Ja, maar dat wisten we toen nog niet. Dus wij zijn naar Nijmegen gegaan. En ik weet nog dat ik... dat we daar kwamen, dat ik het planbord zag. En dat ik zag staan kamer 1, Nina. Ik dacht van... Ik denk, zal dat onze Nina zijn? Ja, tuurlijk. Dat was natuurlijk al lang gecommuniceerd. Ja. Ja. Maar gewoon zo onwerkelijk, zo raar. En ja, ik denk binnen een half uur... Ik weet niet hoeveel mensen wij aan haar bed hebben gezien. Dat ging maar door. Van kinderneurologen tot neurochirurgen en verpleegkundigen en kinderartsen. Het was komen en gaan. Ja. Ja. En dan, wat ik al zei, je gaat een heftige tijd in... Dan hebben ze een uitslag. Ze weten waar ze het moeten zoeken. Maar ze zeggen, we hebben gewoon 0% oplossing. Ja, toen is ze nog geopereerd. Ze hebben een biopsie genomen om te kijken
wat het precies was. En ook nog een stent geplaatst om het hersenvocht af te laten vloeien. En toen, na een week kregen we dus de uitslag. En toen was het gewoon heel slecht. Ja, slechter kan niet. Nee. Wij probeerden toch maar zo van, ze gaan nog wat doen. Hè? Ze gingen nog bestralen en ze gingen nog chemo doen. Dus waren ze iets, wij gaan er gewoon voor, we gaan goed vechten. Want dat drong niet, ik heb het wel gehoord. En ik weet ook nog, het was een dag voor haar verjaardag dat ik zei van, is het dan morgen haar laatste verjaardag? En dat die arts me aankeek en zei, dat hoeft niet zo te zijn. Ja. En toen voelde je al wel... Ja, het is goed. Wat je vertelde, je zijn al 5 maanden uiteindelijk onderweg. En de laatste 3 weken wist je, dit is geen houden meer aan. Ja. Dit is afgelopen. Ja. Ja. En dan gebeurt dat. Het is natuurlijk allemaal maar vogelvlucht. Mm-hmm. Maar dan overlijdt je kind. Mm-hmm. Dan vergaat je wereld. Mm-hmm. En dan sta je toch weer op. En we starten een stichting, Stichting Nina. Ja. Want er moet gewoon iets gebeuren. Ja. Wat moet er dan gebeuren, vind je? Nou, het was gewoon voor ons onvoorstelbaar om te bemerken dat er dus aan deze vorm van kinderkanker tot voor kort gewoon totaal geen onderzoek was gedaan. Omdat de hersenstam gewoon zo'n centraal gebied is waar 8 van de 10 zenuwen doorheen lopen. Dus ze hebben ook altijd gezegd, als we daar iets aanraken, dan hebben we al uitvalsverschijnselen. En het is natuurlijk ook een zeer kwetsbaar gebied. Dus, en daarnaast betreft het gewoon heel weinig kinderen die dit overkomt, gelukkig. Maar daardoor is het gewoon voor de farmacie niet interessant. Jullie organiseren een run, de Nina-run. Ik heb hier het plaatje. Ja. Dat is in april, binnenkort al. Ja, dat is volgende week. Volgende week, ja. Over 10 dagen. Dan zie ik 21 april en in mijn beleving denk ik, dat duurt nog 3 weken. Nee, maar we zitten al veel verder. Nee, we zitten al heel dichtbij. Hoeveel mensen gaan er meedoen? Ja, ik weet het niet. We hebben tot nu over de 350 vooraanmeldingen. Ja. Dus we hebben nog 10 dagen te gaan. Dus er zullen er hopelijk nog wat meer worden. En met wat gebeurt er? Want jullie gaan geld inzamelen. Ja, wij willen graag... weet je, Nina was een meisje dat altijd heel makkelijk kon communiceren met jonge mensen, oude mensen. Dus wij wilden heel graag iets doen wat voor alle mensen toegankelijk was. Dus of je nou jong bent of oud bent. En met wandelen en rennen kan dat. Hè? Kan een aandeel hebben. En onze wandeling is maar 5 kilometer. Dus ook opa's en oma's, hè? Haar eigen oma's. En opa lopen ook mee, zodat ze allemaal hun aandeel kunnen hebben. En vorig jaar was het gewoon, toen wisten we ook helemaal niet wat we konden verwachten. Toen hadden we inderdaad, volgens mij over de 800 deelnemers uiteindelijk. Weet je, het was zo'n bijzondere dag. We waren ook gewoon verrast door het aantal mensen dat meeliep. Ja. En het voelde gewoon ook zo van als steun. Ja. En het doel van samen lopen voor haar, dat was zo goed gelukt. Ja. Dat hadden we niet kunnen bedenken van tevoren. Ik vind het een prachtig initiatief. Ik wens je er heel veel succes mee. Dank je wel. Fantastisch dat je even wilde komen om je verhaal te doen. Graag gedaan. En ik hoop dat er nog heel veel mensen zich meer gaan wij ook. Opgeven. We zijn bijna aan het eind. We doen nog even snel een afsluitend rondje. Wat moet er nu gebeuren, volgens jullie, met de kerk? Sluiten is geen optie. Sluiten is geen optie? Ja. Nee. Dus dat betekent in ieder geval of doorgaan met een gewijzigde besluitvorming. Ja. Nou, daarvan moet je donderdag afwachten of dat überhaupt een kans van slagen heeft. Hè. Of ergens doorknippen en verwerven. En dan verder kijken. Ergens een euro inzamelen en dan het pand overnemen. Precies, naar die euro zoeken. En waarvoor moet de gemeenschap nog die 2,5 ton terug hebben? Om een nieuwe start te kunnen maken. Om die kerk... opnieuw in te delen. Maar dan is het geen Rooms-Katholieke kerk meer. Dan zonder je af van de Rooms-Katholieke kerk. Ja. Of bestaat er nog een aparte stroming dat je daarin kan? Ja. Ja. Okay. Nou, succes met het pand. En ik hoop voor jullie dat het behouden blijft. Voor jullie. Dank jullie wel. Kunnen we ons nog aanmelden? Jazeker. Voor de run? Ja. En voor de challenge, ja. Voor de run challenge. Nee, het is, het staat allemaal in de... Ja. Oké, okay, dus daar is nog ruimte. We zullen op onze website al jullie informatie zetten. Ja. En kunnen we er allemaal nog heen als supporter? Dat kan ook. Ja, nog voldoende plaats in het dorpje om te overnachten. In Levico zitten we dus. In Levico. Nou, heel veel succes. Dank je wel. Succes met jullie onderzoeken. Kunnen we voor jullie nog aanmelden?
Ja, uiteraard. Of hoef je niet aan te melden, mag je ook gewoon komen? Ja, liefst wel, want dat is gewoon toch fijn om als organisatie een beetje te weten waar je aan kan denken. Ja. Hè, om ook alles gestroomlijnd te laten verlopen bij, ja, bij de inschrijving 's morgens of 's middags. Dus het liefst wel aanmelden. Zit er nog kosten aan? Ja, we hebben voor de kinderen tot 16 jaar is het €3,50. Ja. En voor volwassenen is het €5. Oké. Nou, dat zijn de kosten ook niet en daar doen we een heel goed doel mee. Ik dank jullie allemaal heel hartelijk voor de komst naar de studio. We zijn alweer aan het einde gekomen van deze uitzending. Voor meer informatie over deze onderwerpen kunt u kijken op onze website www.focus.tv. Bedankt voor het kijken en graag tot vrijdag. Dag! Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door XLI's en Koffie van Fred.